zagen dit bijzondere bord. Het Frietkot staat hier. Reclameuiting voor en de pijl richting in de verte de Oosterscheldedijk en een aantal gebouwen. En we nemen aan dat daar het Frietkot te vinden zal zijn. Binnen in de polder. Wel interessant om even een kijkje te gaan nemen. Aan het eind van deze doodlopende weg vinden we dan waarschijnlijk het Frietkot. En laten we dus wat dichterbij kijken weer. En we kijken straks ook even op de dijk. En dan zullen we waarschijnlijk de Oosterschelde zien. En het is vandaag een wat winderige, regenachtige dag. En het is volop zomer. Maar we gaan ervan uit dat we spoedig weer volop zonneschijn tegemoet kunnen zien. Zo, ik ben aangekomen bij de plaats waar het Frietkot ook moet staan. En dat zien we dus daar al staan, denken we. Frietkot, welkom. Maar we gaan eens een praatje maken hier met de uitbater van dit geheel, Jaap de Wilde. Eens kijken of hij thuis is. Hij woont hier heerlijk vrij, bij de Oosterschelde, midden in de polder. Een leuke locatie om even neer te strijken voor een frietje met wat erbij waarschijnlijk. Het is vandaag 4 juli 2020 en ik ben op bezoek bij Jaap de Wilde bij het Frietkot. En Jaap, heel interessant. Ik zag de aankondiging daar al aan het einde van de weg staan. Frietkot, hoe ben je daartoe gekomen om daarmee te beginnen? Nou, dat is eigenlijk uit hobby geboren. Ja. En, want dat was hier de zong in de frietkorre gestald. En die zong je dan al een paar jaar. Ja. En toen was op een gegeven moment betaalde die man die stalling, die had een stal, die betaalde de huur niet meer. Nee. Dan wil ik hem wel kopen. Oh ja, op die manier. Hey? Ja. Maar toen is er de eerste jaar nog niks van gekomen. Maar ja, ik kon er geen tijd voor zo, in de telmarken en zo. Ja, ja. En op een gegeven moment. Ik ga er helemaal mee beginnen. Dus we hebben dat eventjes gedaan. Ja, toen toch nog te druk en zo. Ja, tuurlijk. Toen heb ik hem weer verkocht. Oh ja. Want iemand die wou die graag kopen. Hier van Thailand, iemand van een restaurant. Mm-hmm. En die heeft nog een jaar gehad. En je zei dat is toch niks hoor. Je zei dat. Daar heb ik ook geen tijd voor. Ik zei, dan koop ik hem terug. Ja. Dan heb ik vanzelf de hel teruggekomen. Ja. En dat is degene waar we nou op kijken. Dus dat is een ding. Ja. En toen ben ik er zelf mee begonnen. Langzamerhand. Dus we hebben net in de weekend. Ja, natuurlijk. Nee. En toen kreeg ik nogal wat problemen met de gemeente. Want daar mocht dat niet van. Nee. Ik heb er iets over gelezen, ja. En die jam daar allemaal mee dwangsommen en zo. Ja, ik zag dat moet eerst maar eens een brief sturen. Ik ga zo maar in. Dat ben om me zeggende woorden. Ik zei, daar kan ik niks mee. Nee. Dus op de deur, dit mag niet en dat mag niet. Ja, ik zei, volgens mij mag dat wel, want ik zei, al die boeren die verkopen van allerlei producten. Dus ik zei, waarom zou ik geen friet mogen verkopen? Ja, zeker. Het is een landbouwproduct. Daarom? Ja. Hey. Goed, maar toen op een gegeven moment, dan ga ik naar de rijdende rechter. Ja. Net Frank Visser. Ja. Dat was toen nog rijdende rechter. Ja, ja. En die landers, die komen daar niet voor. Hoor. Nee, ik zei, dan moet jij eens opletten. Ja, en ze kwamen ook. En ik schreef die aan en ze kwamen aan eens. Ja, ja. Dat vonden ze wel interessant met de gemeente. Dat geloof ik. Maar ja, wat wil het geval? De gemeente wou natuurlijk niet meewerken. Nee. Goed, dat meisje van die televisie zei van, dan kan ik je wel aanmelden voor meester Frank Visser rijdt visite. Oh ja. Maar ze zei, daar hebben we geen tegenpartij voor nodig. Nee, maar dan komt hij gewoon kijken. En zodoende. Ah, hij heeft ja, dieren ja. Gewist. En die heeft dat een beetje uitgelegd. En die heeft de wathouder gesproken. Dat al niet zo makkelijk ging, maar ja, fijn dat het toch gebeurt. Toen kon ineens alles. Ja.
Ja, ja, toen was het zo. Toen was het al eerst geregeld. Nou ja, dat is toch leuk. Maar ja. je doet dat graag, Jaap? Zo. Ja, ik, ja, aldoende. En ja, ik doe dat graag. Ja, want je doet het alleen het weekend, geloof ik, hè? Alleen het weekend. Ja. Dan in de vakantie. Wel eens een paar weken, door de week zo ook. Ja. Ja, want als je als leek hier nou aankomt rijden, zou je niet beter weten. Dan zou je denken, verrek, ja, zo in een uithoek, wie gaat daar nou friet halen? Dat valt mee, hoor. Ja. Dat valt mee, want het wordt eigenlijk allemaal drukker. Ja, ja, allemaal drukker. En dat is ook mede te danken misschien aan de Oosterschelde hier iets verderop. Ja, maar er komen veel duikers, hè. Veel duikers, ja. En veel, er is natuurlijk een fietspad langs die dijk. Ook dat, ja. En ja, daar komen veel fietsers langs. Ja, ja, dus dat is toch best in het weekend, vooral met mooi weer, natuurlijk best wel recreatief. Ja. Maar er komt ook best wel veel uit Tolen. Ja. En dan is natuurlijk al in Nederland gefietst en dan eventjes stop tussen de... En dan kun je hier even bij jou op de werf heerlijk verpozen. Eventjes wat drinken of even een frietje eten. En dan weer verder. Maar bak jij zelf, Jaap, of heb jij daar krachten voor, hulpkrachten? Nou, ik doe het ook zelf. Ja. Maar ja, ik heb ook hulp. Ja. Hulp, vorige keer zag ik je kleindochter hier, geloof ik, hè? Ja, kleindochter en een vrouwtje van het dorp, die helpt wel eens. Ja. Dat is ook een beetje wisselend. Ja, ja, ja. Maar in principe doe ik het zelf. Maar Jaap, één ding is zeker, jij moet er niet van leven natuurlijk. Het is gewoon een tussen moet erbij. Een leuke bijverdienst. Bijverdienst. Ach ja. Ach ja. En weet je wat? Je wordt er niet rijk van, hoor. Nee, dat geloof ik ook. Je moet het leuk vinden. Moet het leuk vinden. Maar ik mag aannemen, Jaap, dat jij aardappelen hier van Tolseland gebruikt. Ja. Ik kom hier van Tolseland. Ja. Wat voor soort gebruik je? Ja, mag ik een merk noemen dan? Ja, natuurlijk. Mag ik gewoon een merk? Ja, je mag alles noemen. Ik heb van Avico. Avico. En het aardappelras? Ja, dat denk ik. Agria's. Maar hoe doe jij dat? Maak jij de friet, die koop jij gesneden? Ja, gesneden. Ingevroren. Ingevroren. En dan bak jij ze hier af. Ja. Maar dat is natuurlijk voor mij, want anders ga je zo weer verliezen als je zelf mag gesnijden. Zo. Nee, maar je weet nooit wat daar voor om staat. En kunnen ze ook nog iets meer krijgen dan een frietje? Ja, kibbeling. Kibbeling? Oh. Kibbeling. Ja, ook friet met kibbeling. Friet met kibbeling. Dat is eigenlijk... Zo ben ik eigenlijk begonnen. Ja, ja. En dat loopt goed. Oh ja. En dan een snack. Wat krijg je? Oh ja, een frikandel, een worstje en dat soort dingen. Mexicano, een hakballetje. Oh, wat gezellig, joh. Zo ontmoet je nog eens wat mensen. Ja, heel gezellig. Ja, dat geloof ik. Ik maak een praatje met iedereen, zeg maar. Ja. En dat is leuk. En als jij nou op zaterdag en zondag, hè, dan ben je dus geopend van hoe laat tot hoe laat? Van 12 uur tot 8 uur. Van 12 tot 8 uur s'avonds, ja. Ja, ja. Ja. Ja, net als nou vandaag, het is wat winderig en wat... Ja. En nou heb jij hier in jouw schuur leuke accommodatie om mensen die niet buiten kunnen zitten, hier binnen te zitten. Dit doen we nou eigenlijk voor het eerst. Om al toevallig die duikersclub besteld heeft. Ja, ja, ja. Het was natuurlijk net slecht weer. Ja. Ja, dat moet maar even wat verzinnen. Ja, natuurlijk. Zeg, ja, maar mag ik vragen hoe oud jij bent? Ik ben 63. 63. En jij bent nog volop aan het werk in de week op andere locaties? Ja, ik ben trekkerschauffeur. Oh ja. En trekkerschauffeur, dan werk je voor deze ik ben eigenlijk ZZP'er. Ja, precies. Ik heb al die zelf een loonbedrijfje gehad. Ah ja. Maar mijn trekker ging kapot, die was versleten. Mm-hmm. En dat was vorig jaar. Ik zei, ik ga geen nieuwe meer kopen, want dat is, zeker. Dat is ook de moeite niet meer. En maar, ik ben maar alleen meer, want mijn vrouw is vorig jaar overlijden. Oh jee. Dus dat is tragisch. Minder natuurlijk, maar fijn, dat blijft ook een beetje bezig houden. Ja, natuurlijk. En maar dan, heb jij ook zelf ook nog land? Nee, dat heb ik ook een jaar of, even kijken, 6 jaar geleden heb ik dat verkocht. Ja, maar het was eigenlijk van oorsprong was je ook een beetje boer en loonwerker. Landbouwer, loonwerker, een beetje van alles. Geboren en getogen hier waar we nu staan? Ja. Geboren en getogen. Ja. Dus je bent eigenlijk nooit van deze stek af geweest. Heb je je vrouw ook destijds hier van Thailand gehaald? Of, Nee, van de camping. Van de camping? Die kwam uit Breda. Aha, zo, dat was een stadse. Ja, dat was een stadse. Maar dat ging altijd goed. Ja, hij heeft altijd meegewerkt. Ja, altijd. Ja, leuk is dat zeg. Dat ging goed. Ja. Ja, hoor, dat was keurig. En je kinderen zijn hier ook opgegroeid op de boerderij? Nou, ik wil zelf geen kinderen, maar mijn vrouw die had twee kinderen. Oh, die had twee kinderen, ja. Ja.
En jij houdt hier je gebouw in een stand en je bent trekkerchauffeur en je doet een beetje friet. Nog een beetje kleine karweitjes. En je hebt een mooi leven op die manier. Ja, het gaat naar mijn zin. Ja. Wel. Hadden jullie hier, moet ik nagaan, was in 1953 stond het hier ook onder water toen? In de ramp? Ja, dat moet ik toch horen zeggen. Dat je van horen zeggen, hè? Dan ben jij nog... Nee, hier heeft geen water gestaan. Die heeft geen water gestaan. Dat gewoon niet horen zeggen. Nee. Het is redelijk gauw hier. Ja. Ja, nou vandaag is het aan zaterdagmiddag en jij verwacht straks, vertelde je me, er is een reservering gemaakt door een groep duikers. Ja. Die hier straks een frietje komen eten. Ja, rond 25 man zo'n beetje hebben ze gezegd. Ja. Dus ja, we zitten er nog even op te wachten. Oh, maar dat is leuk. En kun je dan gelijk zo wel friet bakken om die 25 man allemaal op tijd een frietje te geven? Gaat dat goed? Ja, ja. Ja, dat lukt wel. En dan bestellen ze er ook wat bij natuurlijk? Ja, het was eigenlijk de opzet is frietbekibbeling. Oh ja. En een drankje erbij. Ja, ja. Mag jij hier ook een biertje schenken? Nee, dat mag niet. Dat mag niet. Nee, je moet gewoon limonade en water uit de kraan. Feestdrankje, ja. Feestdrankje en een ijsje en ja. En voor de rest, dan hou jij je zo iedere dag. Heb je ook nog een paard? Ik zie daarachter nog een paard lopen, maar dat is niet van jou zeker? Nee, die zijn, is van een jongen van het dorp. Oh ja. Die heb ik hier in pensioen, zeg maar. Ja. Want jij bent hier geboren, je bent al gelijk vroeg gaan werken natuurlijk. Ik heb maar 8 jaar naar school gegaan. Ja. Toen ik was in school vond ik niks. Nee, nee. Ik moest op de trekker heen. En toen ben je gelijk mee gaan werken, thuis al en bij een ander. Ja. Eerst thuis, want toen was mijn vader op dat moment vrachtwagenchauffeur. Ja. Dat ik van school kwam. Dus ja, toen was ik ook nog maar 14 jaar hoor. Ja, ja, ja. Dus ja, dat was thuis al van alles te doen. Ja, natuurlijk. Nee. Dan weten ze ook. Toen deed ik eigenlijk alles. En, graag op de trekker rijden natuurlijk. Dat, ja, natuurlijk. Dat is het liefste wat je doet natuurlijk. Ja, ja, ja. Ja. Leuk hoor. Leuk. Dat doe ik nog steeds. Ja. En met plezier nog zelfs. Ja, en dat over het algemeen hier voor boeren of loonwerkers waar jij dan als ZZP'er terechtkomt. Ja, ja. Ja, dat werkt goed. Bijna altijd werk. Ja. En dan net als in het weekend dan wacht je op gasten en dan maak je daar een praatje mee en dan is dat ook weer ontspanning. Ja, dat is ook weer leuk. Hè. Ik ben niet iemand om alleen te weten. Nee. Ik wil graag een praatje maken. Kom, maar was dat toch wel een hard gelach voor jou, dat je vrouw dan... Want hoeveel jaren waren jullie getrouwd, Jaap? 31. Ja, en dan precies nog, 31. Nog maar een jaar geleden overleden. Ja. Dan moet je dat hier toch op de boerderij ook maar weer een beetje zien te rooien. Ja, je moet het maar oppakken. Er zit niks anders op. Nee, er zit niks anders op. Nee. Ik ga straks eens even met jou kijken naar het frietkot. Eens even kijken wie erin staat. Ja. Ja, we zijn nu in het frietkot gekomen. Zeg gewoon die naam, dan moest ik nog even vragen, want je had het frietkot. Heb je die naam zelf verzonnen? Ja, eigenlijk wel, want er komen hier natuurlijk veel ballen. Ja. Ja, dat is eigenlijk een Belgische frietkot, hè? Ja, natuurlijk. Dus zodoende is dat eigenlijk hier toch geboren. Ja, want het is echt recht toe, recht uit. Een mooie naam, frietkot. Ja, maar die duikers, dat zijn bijna allemaal Belgen die dat hier komen. Dus ja. Van daaruit is dat eigenlijk dat idee geboren. Ja, dat begrijp ik. En het is alles zit erop en eraan hier, hè? Ja, alles zit erop en eraan. Want en hij is ook nog verrijdbaar? Ja. Ga je wel eens naar andere locaties ermee of niet? Nee, dat is niet mijn ding. Nee, je blijft hier lekker staan. Ik ben lekker thuis. Ja. Ik ben maar één keer weg geweest, maar ja, dat is ook maar zo gedoe. Ik moet alles meenemen. Ja, dat is zeker. Dat is lastig. Lekker thuis en ze komen maar naar hier toe. Dan komen ze wel hier naartoe. Het is de moeite waard. En zijn ze tevreden over de frietje? Ze zijn zeer tevreden. Ja. Zeer tevreden. De mensen komen ook terug. De klanten die zeggen allemaal dat ik hele goede friet heb. Ja. En dat is ook veel waard, hè? Dat is heel veel. Ja, want kwaliteit, daar gaat het toch om, hè? En ze komen ook terug. En ze komen terug. Dat is belangrijk. En dat is het beste bewijs dat dat de kwaliteit is. Ja, het is nog steeds een stijgende lijn. En er komen meer mensen. Ja. Nee? Ja, dan weten ze je te vinden. Ze weten me te vinden.
En dat houden we zo. Nou, we zijn benieuwd straks naar de mensen die komen. Kom ik nog eventjes kijken als de duikers aan het frietje beginnen. Ja, dat is goed. Dat zal rond 5:30 beginnen. Ja, prima. En daar zitten ze wel even, hè? Ja, ja, die zitten wel even hier. Ja, die ben alleen niet weg. Ja, oké. Okay. Ja, straks mogen de gasten die komen, de duikers, die kunnen dan hier in de loods, in de schuur eigenlijk op hun gemak uit de wind en uit de regen van hun friet genieten. Ja. En normaal het zonnetje schijnt, zitten ze natuurlijk buiten. Ja, dit is eigenlijk een noodoplossing. Dit is een noodoplossing, dat begrijp ik. Maar ja, het is een prachtige oplossing, want hoe zou je het anders moeten doen, hè? Ja, dan zeg je, dit is een andere regen, dat kan ook niet, hè? Nee, dat vinden ze ook niks. Nee, dat vinden ze en ja, even, want de mensen die hier nou nog nooit zijn geweest, hè, en die daar hier moeten zijn, wat is de adres hier? Gatweg nummer 4 in Scherpenissen. Gatweg nummer 4 in Scherpenissen. Ja. Ja. En... er is volop parkeergelegenheid? Ja, parkeergelegenheid genoeg. Dus de mensen die, meestal zullen wel met een auto komen, met een fiets over de dijk. Ja, dat is geen probleem. Ruimte genoeg. Ruimte zat. Dus, ruimte en op zaterdag en zondag altijd tijd voor altijd, de frietje. Altijd welkom. En als grotere gezelschappen zijn, dan graag van tevoren even melden, neem ik aan. Dat is makkelijk. Ja. Dat is makkelijker. En telefoonnummer voor de mensen die het... 06-55-100-572. Prima. Goed zo. Dankjewel Jaap en veel succes met de zaak en met een leuke hobby en nuttig. Toolse producten kun je de mensen ook nog voorschotelen. Het is natuurlijk lekker voor de toeristen als ze lekker op een frietje kunnen. Ja, zo op is een dat. Op een rustig plaatsje. Op een rustig plaatsje in het Zeeuwse land. Ja. Tussen de landbouwgewassen en tussen vlakbij de... Tussen de paarden. Ja, tussen de paarden en vlakbij de mooie Oosterschelde even de dijk over en je bent bij het water. En de zwaluwtjes die fluiten. Ja, mooie kant niet, hè? Mooie kant niet. Dankjewel.